Goedemiddag en welkom bij Joet. De gemeente Ljouwert loekt de stekker uit het kunstencentrum Parnas. En op oren culturele zaken wordt bot bezuinigen. De collegevaststellen hebben namen dramatische gevolgen voor kunstencentrum Parnas. Wethouder Dix zocht geen heil in het alternatieve bezuinigingsplan van het kunstencentrum zelfs en schrost nou de 1,4 miljoen euro subsidie. 84 kunstdocenten komen nou op stritten en voor de haast 3000 leerlingen binnen geen cursussen meer. Nou, dit betekent voor Parnas dat we straks de deuren zullen sluiten op 1 januari 2013. En dat er in plaats daarvan een voor mij nog totaal onbegrijpelijke samenraapsel aan voorzieningen in de stad komt. De gemeente vindt dat Parnas particulier verder mat, maar Drion die zocht er geen mogelijkheden toe. Wettertoeristen vormen soms een gevaar voor de kabels en leidings die het onder de bodem van de Waadzee liggen. Door het anker uit te smieten of droeg te lezen kunnen deze scanciëren rekken, met als gevolg dat de eilanders zonder stroom, gas, telefoon en elektrisch komen te zitten. Dan hebben we ons hart wel eens vastgehouden wat gebeurt er. En het is ook wel gebeurd dat ankers erachter bleven hangen. Gelukkig zijn de kabels behoorlijk sterk, kunnen heel wat hebben. Maar op een gegeven moment kan alles kapot natuurlijk. En daarom wordt continu gecontroleerd hoe de kabels erbij liggen. En ik wordt in de gaten houden of er grote verschoings in de boeien plak voen ha. Het warme waar van de oranje dagen is extreem voor deze tijd van het jaar. Het komt net zo vaak voor dat de temperatuur in april al 4 boven de 20 graden leidt. Hier in het kanaal bij Dynam zie je de bij verkwolling. Mensen genieten volop van de hege temperaturen. Dat het nou zo simmers kwaar is uniek. Nou, in april komt het wel vaker voor de laatste jaren dat wij een aantal simmerse dagen hebben. Het is wel een hele lange periode, maar ik heel soort zinnen. Dus ik denk dat dit weer een record wordt. Ja, en de Peerske is ook een record, te warm. Maar ja, met Peerske zit je natuurlijk wel met het feit dat die Peerske dagen nog wat verschillen. En ik heb het hier een keer later in 2018 sneeuw. Het is boven dat zo'n begin dit hier al extreem droeg. Daar had vooral de gruidevogels last van, liek hier bij natuurgebied Skrok bij Wommels. Natuurmonumenten had hier het wetter omheen gebracht, speciaal voor de vogels. Voor eerst komt er nog geen rein en ik voor het Peerske weekend wordt simmers kwaar voor zijn. Friesland heeft de laagste economische groei van Nederland. Dat blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. De Friese economie groeide met 0,8% en dat is 1% minder dan het landelijk gemiddelde. Het lege cijfer wordt mij veroorzaken doordat bouwbedrijven in onze provincie zwaar te lijden hebben van de economische recessie, met trots ook minder opdrachten hierna. Ben moeten te lang wachten voordat ze geholpen worden door jeugdzorg Friesland. Dat concludeert de Noordelijke Rekenkamer. Vrienden moesten bij mij problemen na haar aanmelding vaak langer als 6 weken wachten op help. De provincie moet er stranger op tasje dat probleembeen jeder duidelijkheid krijgen over haar behandeling. In verpleeghuis de Batting in Haas wordt net goed genoeg skiermakken. Ik worden zaken als verbaan en skiermakark net goed opslaan. Dat blijkt uit een onderzoek van de Consumentenbond. De Consumentenbond had onderzoek die naar de hygiëne bij 30 verpleeghuizen. De Batting krijgt een 5. Verder scoort het verpleeghuis matig op het in acht nemen van de hygiëneregels als ze mooi bewenners omgaan. Nou ja, goed, ik weet net correct hoe men tot die 5 komt. Wij hebben direct een veromkoppeling gekregen aan het eind van de dag dat ze bij zijn binnen. En de eerste bevindingen wien positief in generaal wie het wel knap. En dat ik de uitslagen op een richtje zet, ja, dan ben er een aantal van de zo'n 90 items wien er zien die het net helemaal in orde wien, maar de oren zo'n 80 wel. De Batting wie een van de bietse verpleeghuizen die het meewerkje voor aan het onderzoek. In Waadwoude is de allereerste digitale informatiepeel van Friesland in gebruik naam. Toeristen kunnen via een computer die het midden in het dorp zit informatie over Waadwoude en de regio krijgen. De VVV van Waadwoude is een periferie sluiten en deze informatiepeel is een alternatief om toeristen toch te informeren over het gebied. Want er valt van alles te beleven in en om Waadwoude. Het is een oud dorp. We hebben, vroeger hadden we jaren terug de rotanindustrie. Rotanindustrie is er niet meer. We hebben daar nog wel heel veel punten van, markeringspunten die we nu nog kunnen zien. Onder andere het Vlechtmuseum hier. De Zuideestelijke Friese Wouden, dat Waadwoude bij het, had dezelfde status gekregen als het Waard, de Friese Marn en de Alversteden. Het gebied zal daarom beter op de kaart gezet worden met hulp van de turfroute en kunst. En dan nog het waar.
June vannacht is het helder waar met een temperatuur van zo'n 10 graden. Morgen wordt het opnieuw een simmerskadij met temperaturen tussen de 22 en 26 graden. Er zit een matige, ontvrij krachtige zuideerste wind. En ontzag voor het Frieske Nijs in kwad. Meer Nijs op omroepfriesland.nl en om 6 uur in een Nijjoert. Graag tot dan.